Het schaatsmuseum in Hinderlopen barstte vandaag bijna uit zijn voegen. De nog levende helden van de Elfstedentocht van 1963 vierden dat het vandaag exact 50 jaar geleden is dat de meest bizarre schaatstocht ooit werd verreden. En de nummer 2, Jan Uitham, die was uiteraard van de partij. In Hinderlopen sta ik voor een vitrine waar mijn spullen in verzameld zijn en zichtbaar zijn. Onder andere de schaatsen, een stempelkaart, een foto. Ook met de Elfstedenkruisjes die we verdiend hebben. Slechts 58 wedstrijdrijders en 69 toerrijders reden de tocht uit. Een ervan is Henk Ottema uit Tolbert. Hij wilde de tocht als toerrijder volbrengen, maar werd door verbazing van velen vijfde in de wedstrijd. Wees eens heel eerlijk, had jij die dag wellicht Paping kunnen bijhouden en wellicht ook kunnen verslaan? Dat zullen we gelukkig nooit weten. Ik heb heel rustig aangereden. Ik heb nooit eigenlijk volle bak gereden. Want als je dat doet, dan ga je waarschijnlijk zo stuk, zoals ik een heleboel heb, stuk zien gaan. En ja, dat is mij niet overkomen, omdat ik gewoon heel bewust rustig aan ben gaan rijden. En alleen het laatste stukje heb ik hard gereden eigenlijk. Uitham is altijd goed lachs gebleven. Ondanks dat hij de eeuwige tweede zal blijven van de Elfstedentocht van 1963. Achteraf hebben we er zoveel mooie herinneringen aan dat ik toch wel terugkijk. Een beetje met trots dat ik het heb mogen meemaken. En ook dat ik het nu nog mag meemaken na 50 jaar. Ik heb een bepaalde bekendheid mee bereikt. Nou, en dat is soms wel leuk, maar steeds weer hetzelfde verhaaltje moet vertellen. Ja, dat vind ik ook wel eens een keer eentonig. Want het komt iedere keer op hetzelfde neer. Nou, als het wat nieuws zou zijn, dan willen we een keer, volgende keer, de tocht in omgekeerde richting rijden. Dat zou ook wel leuk zijn. Hebben jullie die laatste kilometers wellicht nog afgesproken wie er als laatste over de streep mocht komen? Nee, echt niet. Nee, maar daar stond een verslaggever. He, van de Leeuwarder Krant. En dit is altijd de grapmaker. Die zei, haha, die meneer die ken ik. En die klapte hem op een schouder. En de verslaggever achter hem aan. En die zei, wie ben je dan wel? Ik ben Jaap Nienhuis uit Euskwet. Nooit van gehoord. Maar de jaren daarna heeft u nooit de revanche willen halen? Het duurde tot 85, dus 22 jaar heeft het geduurd. Dat de volgende ijswinter weer was. En toen was u te oud? We waren niet oud, maar we waren minder jong. Zit mijn haar goed? Ja hoor. Dan moeten we daar langs. Ja, alle wegen. Zeg nou, een Beerenburger nu. Ja, ja, wel. Ja, een mooi stijl en wat een geweldige man, Jan Uitham. 88 inmiddels. En een van de mensen die vol passie zat te kijken naar de Elfstedentocht van 1963 is Johan Franke, oud ploegleider van Jan Uitham. Meneer Franke, u bent eigenlijk de reden dat Jan Uitham na de tocht van 63 nog langer door is gegaan met schaatsen. Ja, dat zegt hij zelf ook. Ik heb zijn carrière met 15 jaar verlengd, zegt hij altijd. Dus, ja. Want? Ja. En met genoegen. Want Jan Uitham, hij is tweede geworden, begon in Begunners verder. Ja, ja want het gaat over Jan Uitham. Wie doet het Begunners? Dus, Jan Uitham die buit Weide en eigenlijk wilde nog ooit een keer revanche nemen. En daarom is het nog duur geworden, hè? Nou ja, dat is eigenlijk voor elke marathonschaatser. Je zult net beleven als je stopt dat dan de tocht georganiseerd wordt. En ja. Dat is natuurlijk, dan kun je jezelf in de kop slaan. Dus Jan die wil steeds toch revanche nemen op zijn deceptie van de Rijden 60. Ja, hij had eigenlijk de stommiteit gewoon verloren, maar hij was... Eigenlijk ook wel een van de besten, zeg maar. Ja, hij was heel sterk op die dag. 22 jaar moest hij de vervolgens opwachten in 84 tot de volgende Elfstedentocht. Ja. Dat is dus nooit gebeurd. Maar in die periode dat je hem als ploegleider in je plauw had, heb je wel hele andere bijzondere tochten met mogen. Ja. Nou ja, we gingen op een gegeven moment onder andere naar Finland, Canada, Amerika. Ja. En in de meeste keren heb ik Jan allemaal metgenomen. De beelden die we hier zoeken, is dit in Amerika of nooit? Dit is in Newport, Amerika, in de stad Vermont. En is dat Jan Uitham of nee? Nee, dit is
Dat is Jan, die Veurobre. Bij Veurobre. Ja. En dat waren dus ook toch door in Amerika van ook 200 kilometer? 200 kilometer. En dit was ook heel slecht iets. Want er waren ze... Ja, nou hebben ze die ijsbaan ook allemaal kapot gemaakt. Maar die Amerikanen die waren erop tegen. En die hadden op een gegeven moment met een auto ook de hele baan kapot gemaakt. Dus het werd extra zwaar duur. Dus, ja. Ja, dat was ook echt een barre tocht. Was het altijd een kwestie van de grens op Zuid? Ja, nou ja, goed, dat is het sowieso. Hè. Ik bedoel maar, en allereerst die alternatieve Alfstedentochten in Finland. Ja, dat is in the middle of nowhere, zonder dat je dus een mens tegenkomt. Dat is eigenlijk fysiek nog zeker net en mentaal zeker nog zwaarder als zo'n Alfstedentocht. We kennen hier nog wel een uur, wat we 2 uur over deur praten, maar onze tijd zit erop. Hartelijk dank voor uw komst, meneer Franke. Oké, graag gedaan.